fashionistas, welkom bij ons nieuwe videoconcept. Mij kennen jullie misschien al van de Fashionista Challenges en ik heb mijn nieuwe co-presentator Samir meegebracht. Ja, mij kennen jullie niet. Ik ben van het YouTube-kanaal Up To Date. Dat is mijn eigen kanaal. Ik praat daarover technologie, gadgets, whatever. Heel random stuff. Voilà. En wij zijn hier eigenlijk om jullie meest prangende vragen te beantwoorden rond liefde, relaties, you name it. Al het pikante gedoe. Ja, dat je niet wilt, dat je niet direct wilt googlen, maar die je wel op YouTube kunt zien. Dus wij hebben hier een paar anonieme vragen en we hebben direct een selectie kunnen maken rond één bepaald onderwerp waar jullie veel vragen rond hebben en dat is de eerste kus. Altijd spannend, hè? Ja, inderdaad. Gaat het dan over tijdens welke date? De eerste, de tweede, de derde? Bijvoorbeeld, ik doe meestal zo, de derde date is toch de date waarbij dat je de eerste kus hebt. Moet dat op de derde date? Ik heb er niets op tegen om het zelf tijdens de eerste date al te doen. Is het cheap, hè? Dat zijn er niet cheap. Als je elkaar al een paar weken daarvoor kent, je hebt elkaar al gesproken online of via vrienden, of weet al dingen over elkaar. Ja, vrienden sowieso, dat is waar. Durf ik je te zeggen als hij een slechte kusser is? I've been there. Ik heb dat meegemaakt. Ja, ik heb dat meegemaakt. Oeh, dat breekt een vent. Nee. Ik denk nog wel eens. Hè. Dat was een wasmachine. En dan hebben we dat ook eigenlijk weggelachen. Dus ja, weglachen Lachen. Humor. Dus je weet het, maak het allemaal niet te plakkerig. Zorg dat er niet met elkaar standen tegen elkaar kletst. En je hoeft helemaal niet te wachten tot een derde date. Ik bedoel, dat is overbodig. What the fuck? Oké, whatever. We hopen dat we jullie enorm hebben geholpen met onze super eerlijke antwoorden voor eeuwig op het internet. Recht uit het hart. Voilà. En keep them coming. Hè. Blijf sturen, blijven vragen sturen. We zijn er hiervoor om jullie te helpen. Dus ik zou zeggen, tot de volgende keer. Tadaa.